Ik voor hem, hè? Die vond ik zo goed. En zeker omdat hij zei van, ik vind het een kutband, ik heb er geen zin in. En dat hij even later zegt van, het valt eigenlijk wel mee. En ik vind het allemaal wel heel erg leuk. En ik vertel dat verhaal aan Sander. En toen werd eigenlijk de vorm een beetje geboren. Want ik zei tegen Sander, je moet jezelf ook betrekken in het verhaal. En dat heeft hij heel goed gedaan. En dat maakt voor mij eigenlijk het boek leuk ook. Nee, dat zijn volgens mij de allerleukste nietjes, volgens mij. Ja, maar hij is gewoon hij is gewoon, hij doet mee. Om u een voorbeeldje te geven, dames en heren. Sander speelt zelf ook een marginale rol in het boek. Voornamelijk is Berry aan het woord over zijn eigen leven, over interviews. En de hoofdstukken zijn geladeerd met passages waarin Sander zelf met Berry op pad gaat. Zowel in Curaçao als in Nederland. En eigenlijk de kans ziet om Berry te observeren in zijn dagelijkse routine. Want Berry is nogal een man van de routines, zult u duidelijk lezen. Dus het feit dat ze hier net 5 minuten te laat aankwamen, dat zal Berry al een slecht humeur aan overgehouden hebben. Sander, wil jij misschien een passage voorlezen om een beeld te schetsen van hoe jij Berry in zijn kielzog gevoeld hebt? Ja, prima. Ja, je bedoelt ook het begin van dit hoofdstuk, heb ik aan. Vind je dat maar, maak je dat dan na. Oké. Dit is het hoofdstuk heet Coke en Kibbeling. Coke en Kibbeling. En het is dus dialoog. En de eerste die aan het woord is, dat. En die tweede, dat ben ik. Zullen we coke halen? Ja, ik doe dat dus bijna niet meer. Maar na al die dagen lullen met jou en een beetje braaf zijn, heb ik wel behoefte aan gekregen. Even iets stouts. Maar Sandra mag het niet weten. Ja, maar Berry, als Sandra het niet mag weten, dan kan ik het ook niet opschrijven. Hè? Oh ja, kut. Hij stuurt de auto een deel van Willemstad in waar we nog niet eerder zijn geweest. Parkeert in een straat met iets wat kleine, iets wat haveloze huizen. Springt naar buiten en zit nog geen minuut later weer achter het stuur. Komt eraan. Een grote zwarte man loopt op ons af, breed lachend. Zijn gebit gaat schuil achter een blinkend gouden grill. Hij staart wonderend naar de Ford, maakt een fluitend geluid. Berry, je auto, dat is een huis, man. Er wordt een box uitgewisseld en de zaken blijken gedaan. Alles is goed, spoel en zorgeloos, maar een uur eerder was alles even mis. We moesten langs de bouwmarkt voor verf en tie wraps. Een lastig hobbeltje in het dagschema waarvoor Berry een minuut of 20 heeft ingegaan. Maar wie rekent hier nou op hevige filevorming bij de kassa? Bij de ene is de kassarol hopeloos vastgelopen, bij de andere wil iemand iets afrekenen waarvan niemand de prijs weet. In een zeer Caribisch tempo wordt overwogen om eens voorzichtig na te gaan denken over een oplossing. Dit trekt Berry totaal niet en hij kan die onvrede niet verbergen. Het zweet breekt hem uit. Er verschijnt een frons op zijn voorhoofd. Aan zijn lichaamstaal is af te lezen dat hij eigenlijk wil voordringen, maar dat kan niet. De winkelwagens voor ons sluiten het pad hermetisch af. Dan maar de Hollandse shuffle. Ik in de ene rij, hij in de andere. Hebben we dubbel kans. Een zucht van verlichting ontsnapt hem als er eindelijk beweging in komt. Eenmaal buiten zie ik dat hij moeite doet om zijn zonnige humeur te hervinden. Een half uur vertraging, dat valt te overzien. De strandbar van het Hilton Hotel wacht. Thanks, Coke. Maar toch moppert hij nog wat na. Ik kan er soms gewoon niet tegen. Timing is of an essence. Juist. Yes. Dat is ook een terugkerend thema. Timing in het leven van Berry. maar dit is natuurlijk een klein voorbeeldje van een excess. Dit heeft met drugs te maken, maar er zaten ook ontzettend veel drankgerelateerde verhalen in. Jullie drinken zelf ook het hele boek door. Berry, je bent nu net 68 geworden. We hebben net ons eerste flesje wijn van de dag opgetrokken. Ja, lekker trouwens. Heel attent van jou, Ivan. Maar Ivan had mijn... in Amsterdam, waar die wijn bezorgd bij mij. Dat is waanzinnig luxueus. Ik heb in Nederland geen auto. En dan bel ik en zeg van... Nan, ja, mij. En zegt hij, hoeveel doosjes? rustig aan, hè. En wordt deze wijn bezorgd. Dat vind ik ontzettend lekker. Maar Ivan van de uitgeverij, die had dus... met hem gebeld en gevraagd welke ik lekker vond en die staat nu dus hier gewoon klaar. Ja, we zorgen. En ik kan je echt, weet niet, we zijn niet zoveel glaasjes, maar ik kan je echt aanraden dan. Ja. Die glaasjes was echt onwijs lekker. Berry deelt zo meteen uit als u daar moet laten signeren. Maar toch, ik hoorde laatst iemand zeggen of in een interview of een interviewer zeggen dat je nu net 68 bent geworden, maar dat je er ook gewoon als een jaren 50 uitziet. Ja. Hoe blijf je in shape? Deze manier. Nou ja, in shape als hier blijf ik helemaal. Ik blijf hier in shape toch gewoon heel hard te werken. In Nederland werk ik eigenlijk helemaal. Daar doe ik niks en daarom ga ik daar een uurtje per dag naar de sportschool. Dat vind ik heel erg leuk.
ga ik daar een beetje liggen en zo. Druk. Een beetje lullen. Check af en toe aan een ding en zo. Nee, maar dat doe ik wel best wel fanatiek. En dat doe ik een uurtje per dag en dat vind ik ook echt heel erg leuk. Want daarna voel ik me gewoon ook heel erg goed. Goed genoeg om daarna gewoon zo snel mogelijk naar de cocktailbar te gaan. Wat en je kookt ook graag, heb ik begrepen. Sorry mama. Wat? Je kookt ook graag, begrepen. Ja, ik kook graag, ja. Is er zelfs een recept voor eigen sambal waar mayonaise mee gemoeid is? Ja, met mayonaise houd je wat langer goed ook. En dan kun je ook, want mijn sambal is meestal zo heet dat je het puur niet kunt eten. Dus dan moet je het aanlengen met iets. En mayonaise ziet er ook heel onschuldig uit. Spreek je meestal als het rood is, dan worden mensen schichtig. Maar als het een beetje zo mayonaise had, dan denk je, valt dat mee, hè? En dan, boem! Misschien is het de tijd voor een Perrier koekoek. Ja, very heet. Goed, even de laatste vraag, we moeten denk ik door. Je bent nu 68, je trekt nog steeds veel op met de viering, zoals dit weekend zelfs nog twee keer. Ja. Je biografie is net verschenen. Waar is Perrier over 12 jaar als je 80 bent? Heb je nog ambities of dromen die waar maken? Nee man, dit is al eigenlijk al belachelijk wat we aan het doen zijn. We stonden eergisteren speelden we in Duitsland en daar waren we ook met een privé vliegtuigje naartoe gevlogen. Vinden we al nog steeds heel leuk, want zitten we samen en dan wordt er geloeld en het is ontzettend gezellig. En dan kom je daar aan het spelen, dat is heel geslaagd. Als het niet zo was, zou ik het ook zeggen. Dat weet je. En dat was echt een goed concert. En gisteren speelde in 013 in de grote zaal. Nou, dat was dan weer wat minder. Nee, maar dat is in de grote zaal. En dan gaan er 3000 in. En dat was echt. Ik was niet heel erg moe, maar een beetje. Dan raap je jezelf bij elkaar en zo. En ik vond de band was gisteren echt heel erg goed. Het is een van de beste concerten die we daar hebben gedaan. En toen moest ik met iemand mee naar het stadion van Excelsior. En daar was een feestje, dat had hij beloofd dat hij iemand waarmee ik mee heb, dat hij mij zou meekijken om daar naartoe te gaan. En toen kwam ik daar terecht met zo'n echtpaar die waren 40 jaar getrouwd. En dan moest ik ook nog even leuk aan gezellig gaan doen. Dat ging makkelijk nog. En toen kwam ik om 3 uur 's nachts thuis. En ik denk, ik moet morgen met de helikopter naar Godverdomme naar Eindhoven. Kut, sorry. Achteraf valt alles wat er gewoon mee. Hè? Ja, toch zit hier nog redelijk fris en praten bij. Ik denk dat we nog tijd hebben voor 3 vragen uit het publiek. Wil iemand een vraag stellen? Dan loop ik even snel als een razende reporter op neer. Iemand zijn hand omhoog? Een fatsoenlijke vraag. Mag ik die pijn proeven? Ja, dat wil ik wel. Ik wil een lijn proeven. Sorry, ik versta. Hoe kan je om godsnaam jouw lieve dochter zo lang moeten missen? Wat heb ik zo niet? Hoe is het voor jou om je dochter zo lang te moeten missen? Hoe is het om je dochter zo lang te moeten missen? Oh ja, maar ik heb 2 dochters, hè? En ik heb 2 dochters, ik heb altijd een backup dochter. Als ik puur zelf ben, dan mis ik Bella. Bella woont in Den Haag. En als ik hier ben, dan mis ik Gina, want die woont daar. Maar daar zijn ze wel zo langzamerhand aan gewend dat ik gewoon geregeld weg ben. Maar als ik daar ben, dan als ik puur zelf ben, dan is het heel intens. Dan heb ik quality time met Gina. We halen over van school en gesprekken. We gaan graag naar de film samen. Dan probeer ik het in te halen, allemaal, snap je? En dan doe ik hetzelfde hier met Bella ook. Ik spreek geregeld met Bella ziek als ik hier ben. Minstens 1 of 2 keer in de week. En dan blijf ze logeren in Amsterdam. En dan probeer ik het allemaal een beetje. Maar ja, het is toch een turbulent bestaan. Ik ben niet een huisarts die gewoon thuis woont en met de kinderen de hele tijd loopt te spelen. De hele dag. Dat is jammer. Ja, maar ik moet je naar me zo. Verkeerd had ik maar eigenlijk maar moeten studeren. Wijnproeven. Wijnproeven mag u zo, als u het heel vriendelijk vraagt. Misschien mag u een stokje van Sander zo meteen. Mag iemand voor een laatste vraag? Anders moet u een beetje. Ja, lekker. Houd maar rustig, jongens. Je weet al veel. Ik heb zoveel vragen, nou zie je. Nou, ik mag gewoon zo meteen. Oh, hier, links. Kom hier naartoe dan. Kom hier gewoon hier naartoe. Ik wilde vragen waar het hondje is. Ik vond het zo leuk voor hem. Welk hondje? In het boek. Van
wie is dat hondje? Ja, van wie is dat hondje? Dat, dat is best wel lang geleden. Ja. Want dat wist ik ook, dat hondje van Lady Smiles bijvoorbeeld, heette Lenin. En die is, dat vond ik altijd interessant, maar mensen die ik kende. En Lenin is ook naar de eeuwige jachtvelden. Maar ik denk dat hondje ook. En ik heb trouwens gisteravond weer van Judo gedroomd. Dat is echt bizar. Waanzinnige droom. Hij was nogal schichtig en zo. Maar het leek net alsof hij me kwijt was. En op zijn kanaal waar enorme zwarte labradors in sprongen. En het water komt tot hier. Wat voor betekenis heeft dat? Moet je het voortlezen, denk ik. Wat zullen jullie mee komen? Nee, maar dat kwam Judo weer, weet je. Ik judo voor de mensen die niet weten wie Judo is. Judo speelt een vrij belangrijke rol in het boek. Dat is was de hond van Barry Hayden. Ja, dat was de beste hond en de leukste. Maar ik hou van allemaal honden natuurlijk. Maar Judo die was heel belangwekkend. Want die, ja, die heeft een grote rol in mijn leven gespeeld. Nou, ik zou zeggen, lees het boek. Hier gaan we mee afsluiten voor nu. Mag ik alvast een groot applaus voor Barry Hay en Sander Donkers? En ik wil klaarmaken voor de Flying V Formation, graag, ja? Hou die naam, dankjewel. Barry en Sander gaan hier zitten. Als u een boek wilt laten signeren, kan dat. De foto kan misschien ook wel. En als u een voorzichtig glaasje wilt proeven, moet u dat vooral aan Sander Donkers vragen. Dankjewel.